Wie zou dat kunnen zijn? Waarschijnlijk Harry. Oh, die deur is natuurlijk altijd zo zwaar, dus... Hey, mevrouw Wemmel! Ja, Harry, doe de deur open. Voilà. Dag Harry. Dag mevrouw Wemmel. Kom maar binnen als je wil, hoor. Als je wil, je moet binnenkomen. Zal ik je het koffer dragen? Hallo iedereen. Ron, Harry is er. Hey Harry. Dag Harry. Dag Harry. Dag Harry, je kent me waarschijnlijk al. Ik ben de vader van Ron. Arthur Wemmel. Ja, hallo. Dag Ron. Ik heb spijtig genoeg al gegeten. Zal ik op zo'n draaistoel gaan zitten? Kom je mee? Het is echt zalig. Oké, ik zal wel meekomen. Wee! Joehoe! Die draait echt zalig. Wee! Je kent zeker je eigen draaistoel en niet. Ik vertrek naar mijn werk. Ik heb nachtdienst. Wilt er wat nog een kippenbout? Nee, dank u. Nee, dank u. Echt niet? Zo'n lekkere kippenbout? Nee. Oké, dan maar. Gewoon naar mijn werk. De deur nog even dicht. Hopla. En ik ben weg. Kijk, Harry, je staat op de voorpagina van de Kibbelaar. Maakt me niks uit. Ik weet toch dat het niet waar is, Ron. Het is allemaal onzin. Echt allemaal. Alles wat er staat is helemaal niet waar. Hey, Harry. Ik heb dat boekje eens gelezen, hè? Ja, Ginny? Ik heb dat boekje eens... 2 keer doorgelezen, jouw artikel, en er zijn allemaal dingen in die niet waar zijn. Er staat op dat je 9 jaar bent en zo van die dingen. Maar dat is helemaal niet waar. Dat weet ik ook wel, hoor. Trouwens, ik ga slapen. Ik ben maar eens weg. Dag Harry, dag Ron, dag Hermelien. Harry en Ron, jullie gaan nu slapen. Oké.
Zo, de tafel is helemaal gedekt. Ginny, daar ben je al. Ron, jij ook al. Arthur, jij ook al. Hoe was het op je werk? Het was vreselijk goed. We hadden maar een paar taakjes met treuzelvoorwerpen. Maar ja, dat was eigenlijk niet zo erg. Dus ik heb nu zin in stevig. Waar is Harry, Ron? Die is er juist bij komen zitten. Hallo, dag mevrouw Wemel. Goedemorgen, Harry. Goedemorgen, Ginny. Nu ga ik het eens goed klaar. Ik, Peter Pippeling. Ben je? Oh, het was al een tijdje geleden dat ik je nog heb gezien. Dacht dat je verloren was gelopen. Kom Ron, we gaan dat artikel eens doorlezen. Harry Potter. Een jongetje, 9 jaar. Dat is allemaal niet waar. Ja, natuurlijk. Amai, nu ben ik eindelijk weer mezelf. Oh, een spin. Zeker... Beatrix, daar ben je. Ik wist niet dat jij een fornaat was. Natuurlijk ben ik een fornaat. Maar hoe gaat het met de plannen? Zeer goed. Ginny, laat het varkentjes vrij. Oh, waarom moet ik altijd dat dom varken vrij laten? Kom, varken, kom. Ik doe de poort voor je open. Kom. Doe alsjeblieft een beetje sneller. Ah, loop toch niet weg. Hé, hey, loop niet weg, zei ik. Loop niet weg. Oh, nu is dat dom varken nog weggelopen ook. Ik haat dat varken. Ja, dan gaan wij Harry Potter pakken. Wat doet dat varken hier nu weer? Help, het valt jou aan! Au, au, au! Au! Help, Beatrix Vendetta en een Peter Pippeling. Die moet normaal toch dood zijn? Maar hij is een fornaat. Hij kan zich in een rat veranderen. Oh, nee. Na een heel lang verhaal kwam alles toch wel goed. Ja, alles kwam goed.